schrijverkes, schrijverkes, zeg mij dan, met 20 zijt gij en meer. Wat schrijft en wat schrijft gij zozeer? Charlaanbaas van licht, glijdt mijn kamer binnen. Mijn hoofdkussen is het epicenter van stralende verademing. De avond is bedolven en gekenterd onder rijfe rode bundels van topen geperste lente. Koolmezen improviseren, bescheiden aria's, de resoneren uit het Wagneriaanse Bavaria. Me laten zwijgen tientonners, in foetushouding beschouwen, kijken gedachtelijk een nieuwkomer. Flarren van de droom, fladderen het last van hun erbovenzinnelijke kracht. En spatten op met mijn nachtkastje. Een kleine krekel krapt de harde noot en krapt de slaap van mijn gezicht. Chirpen deze biotoop. De bloemstengels dragen één voor één een paars gewaad en openen de luifels in de sluier van de dageraad. Zwierige aroma's zweven wiegend door de ether en mijn neusvleugels juichen bij de kleinste tint zomer in de lucht. De morgenstond kriebelt me geduld. Neffen steekt twee kleine sphinxen opgekruild. De femme fatale wreef tegen mijn onderbuik, ging het lagen van mijn afsmitten. Maar begon eronder kruip, me kan er niet van onder het de zomer. Geeft me levenskracht en schudt me uit mijn winterslaap. In de wetenschap dat ik alles dat ik wil en grippen elkaar vast. En de koolmezen schuffel nog een melodie van Bach. Hé, jongen, wil je wat voor ons spelen? Zeker wel, mevrouw. Maar het moet wel iets vrolijks zijn. Dan speel ik dansmuziek.